Ons naweekie hier in die tronk. Is dit vir frikadello? Farmer Henny. Henny het sy hoed gaan uithaal. Ja, sy kans. Ons nou 'n botteltjie. Kom ons kyk hoeveel ek kan wys hier bereken hoor. Ons is wat Fransjo vir ons gestuur het. En dan Chrissy het just watch you like it. En Chrissy het 'n sommer hoed aan. Ons Ek sal nou net sê, maar ek het dit ook al gedoen. ja, jammer. Voor 4 om niet te drinken, omdat het niet zo was, maar ik heb maar gespreken over meer. Ik kan het ook niet altijd weer af. Vir die mense, ek gaan gou vinnig wys ek hoe ons spook. Hou aan. Daaronder is waar die spook is en hierdie is my Chantal bonneltjie. Ek pak hom so op. Hier is my manne hieronder. Jee, kom maar, ons het nou 'n bietjie gekyk. Kijk die pik! Het allemaal kijken hier zo, ik klein kopje tijd. Ik weet niet of je uit zo er bij ligt, maar de dikstaat. Je bent dikstaat in. Ik weet niet aan drinken en het is al. En dan kijk hoe het zo'n frikadelle bij Beentje. Jongens heren, bij Beentje. Jack, what? No! Dan heb ik het blokje weer. En die lijkt roersploot. Wat neem je nou aan? Ik heb net een video nooit. Nou, maar alleen maar goed, je is mijn stommers doet niet. En uitkreeg stommers. Jullie horen is uitkreeg Chris stommers. Laat je zeggen, ja, gewoon jou net uit om dat te doen. Oké. Very much. Ga maar stop met die video. Wacht. Jockey is geen video. Jack, what? Wacht, het is een rap god speel. Het is een rap god. Het is een Chris die groove. Wacht, rap god. Jack! Wacht, dan moet ik weer aan dit wat zo. En ik het ooit zien. Ik ga het. Dit is een rode. Jockey! What the fucking muziek is dit? Hey man, wat gaan die camera? Nog een tijd weer mijn crocs hier, denk ik weer fucked up van zo'n poepie. Oké, maar net voor, dat is zo lang zo geen oefen op te drinken. Ze zei gezegd, ze drinkt dus 4 drinks en het is vast. Ja, dat kan niet vliegen. Wil je maar jij bij Inti blijven, dan toch niet aan. Ja! Je moet gewoon iets zien, hoor. De ding. Wij zijn hier nooit net op je arm. Dat is badass. Je weet het, ik niet zo afzien, maar ik Hier is niet Chris, niet, dat is ass. Ja, dit is zo, ik het niet. Hallo. Ik het niet. Ik het mensen dat komt in de groep naar mijn video zo op niet. We love you. Wat is het? Good guy, good Chris. Good guy, good Chris. Hey, what's up, bro? Dit is die dronken is. Wat ik er, ik zei, ik zit hier in Bayern met, wij willen nu ook altijd eens een voor drinken voor.